Minister Cora van Nieuwenhuizen van Infrastructuur en Waterstaat is onder de indruk van de wijze waarop de rommel in het watergebied oprijden is. Dat zou ze juist bij haar bezitten ons Skielge. Eerder op de dag bracht ze ook nog een bezitten onder watervereniging. Op Skielge is ook verslagjouwer Remco de Vries, die maar de Suwe wel een eigen wenning hebben. Want Remco, de bist er over de Saffelse dag. Juist wie de minister er. Wat vond zij van de situatie op het eiland? Nou, ze had een schoft op het stronik oproen en het vernieuweren haar zuiver hoe scheen het stroom weer. En ze joeg haar complimenten aan al die mensen die mij helpen hadden dat stroom weer wat scheen te krijgen. De mensen van het eiland, de vrijwilligers, het weer behoorlijk scheen en dat voelt echt op. Ja, positief dus. Joet maakt de onderzoeksdrie voor de veiligheid ook bekend dat zij onderzoekje zullen hoe die ramp gebeuren kon en hoe dit in de toekomst vat te komen is. Wat zei de minister daarover? Die onderzoeken zijn wichtige bouwstenen voor verdere maatregels. Daarom is het ook heel wichtig voor haar om eens te weten hoe het correct al hier zou gebeuren kon. Nou ja, hoe die containers bijvoorbeeld vastgezeten hebben, waar ze goed geshort, is het schip al goed beladen. Dat zijn allemaal dingen die uit dat onderzoek moeten blijken. En dan kunnen daar aanbevelingen op volgen, ofwel anders shorren, ofwel anders beladen. Of, wat ik zelf heel graag zou willen, is dat je gewoon een soort chip hebt in een container, zodat je ze in ieder geval, als er iets gebeurt, heel snel kunt terugvinden. Remco, we zeggen juist al in dit programma, er wordt al hier een pleiten terug Bargemast, dus dat veiligheid en boven die eilanden, op die vageul beter mat. Komen er dan ook concrete tassenissings van de minister? Ze hebben hier in ieder geval goed online. Er is een brief van die ministers oerlange aan de minister. En dat wordt wel even grapt van die brief hier misschien beter naar Brussel te kent, want het is een internationale kwestie van zelfs. Maar de burgemeester heeft er wel vertrouwen in dat deze burgemeester dit vraagstuk toch een stuk verder brengen kan. We hebben een goed gesprek gehad en de neus staan dezelfde kant op. Maar er moet dan wel wat gebeuren en er is ook geen keus dan het aan te pakken. Maar op voorhand ben ik daar nog niet direct heel optimistisch over. Want die zeevaart en die regels die daarbij gelden, daar zitten natuurlijk een heleboel internationale aspecten aan. En dat betekent, de mensen zeiden tegen mij ook wel eens van, die brief van jullie als burgemeesters, had die eigenlijk niet in Brussel afgeleverd moeten worden. Ja, daar zit wat in, maar de minister die weet daar de weg wel. Dus ik wens haar daar veel succes mee, want er moet wel wat gebeuren. Dit mag gewoon niet meer gebeuren. Ja, Remco de Zuiderskreek Bargemaster, maar dat is dus de minister, die weet er dan wel hier mee. Het is nou een week na die containerramp, maar hoe gaat die berging nou eens verder en hoe pakken ze het nou op deze week? Nou, de reder het treiskippen in hier, twee grote bergingsskippen in Litseren, die komen in kwarten deze kant uit en die zullen over een lengte van 40 kilometer boven de eiland zo volle mogelijk bezieken die containers de bobber te heljen. En omdat het zo'n lange strook is, zal dat een heel soort tijd kosten.